die glimlach. I see a beautiful future. Focus hier. Ja? Oh, dat is zo creep. Dat is het VIP, hè? Ik heb jarenlang alleen maar gewerkt, keihard gewerkt, alleen maar. Hij inspireert mensen door hoe hij is en hij inspireert mensen door wat hij doet. Hè. Maar hij gaat ook gewoon door. Godverdomme jonge kerel, als die mensen zitten hier bent, moet gelijk ingezet worden. Dit is al zo'n kritische klootzak. We go for a fucking good week this weekend, guys. Ja! Continu presteren en meer willen en beter willen en verder en zo. En ik snap het ook allemaal wel, maar je lichaam kan tot een bepaalde hoogte. En ik denk echt dat hij dit niet volhoudt. Nee. En dan ben je ook niet de gezelligste. Dan ben je ook niet de vader die je moet zijn misschien. Of de vriend of de man, weet je wel. Chef-kok Sergio Herman is uitgekookt. Het was me waar genoeg om met jullie samen te werken en dit mooie traject tot nu toe af te sluiten. Je moet toch wel ballen aan je lijf hebben om die stap te durven zetten. Waar je eigenlijk nog makkelijk 10, 15 jaar, 20 jaar mee verder kan. Het is nieuws. Groot project, maar ja, een fantastisch project. De boertjes uit Zeeuws-Vlaanderen gaan naar de stad. Er gebeurt veel, we hebben nog 5 weken te gaan. Dat wil zeggen dat we nu al de eerste week elke avond volzet zijn. Ik zit even in de spagaat, jongen. Ik zit even in de spagaat. En hij is in Antwerpen blijven slapen. Ja, dat is afzien hoor.